Dan kan ik wel zien dat we het werken houden. De groen is gewoon verbrand. En kapot groen. Ja. En daar is toen Petra. Dan kan je het mooie Sjensa. Ja, Daar is toen de oven. onder de Dat boom. is het Rimpaza. Dat is gewoon kapot trapt. Zou het werken? Ja, hier hebben we die. Ondernemers Wilco en Petra Mulder gongen troch de coronacrisis hastkopke onder. Haar cateringbedrijf lei een skoft op zijn gat en de kosten roenen op. Maar een heel soort hamburgers bakken en verkeepje op de admiraliteitsdagen in Dokkum zwargen een paar weken voor een woender. De omzet op dat feest loekt het stel uit de rede cijfers. Op een paar houten vleesprikkersnij is er op de markt net volle meer van het feest te zien. Maar voor Wilco en Petra stiet dit plak symbool van een nieuw begin. Coronatijd weer een hele zware tijd voor ons. Dus wij komen er eigenlijk nou pas uit. Het weer bikkelhut werkje om eruit te komen. En dat is eigenlijk hier op het evenement ik omkomen. En ik ga natuurlijk de laatste posten had ik nog in de holle zitten van wat te betellen met worden. En toen zei ik dat we eruit weer. Nou ja, dat weer toch wel even een momentje voor mij. En dan run ik even vet uit de stand wij. Want dat moest ik even op me in laten werken. Want het is soms wel irriteerd geweest. En ja, dan valt alle lasten in één keer van die schouders af. En dat weer mijn moment eigenlijk. Dat rekt hier nog heel tijd, hè? Best wel, ja. Maar ik liet net weer een traantje zijn, dat doe ik net. Nee. Doe je dat toch hier, dus wat die het dan moet doen? Nou, ik ben maar trogong, want ik hoorde er net bij wij, want hij stond daar. En ik ben de eerste die dan nog bakken kan, dus ik ben maar gewoon trogong. Ik ga hem later wel even nog een kroepje. Ja. In coronatijd viel ze net altijd gehoord. We zijn een ondernemer, wij huisbedrijf en bij ons wenning inschreeuwen. En wij kregen dan alleen nog de tozo. En daar moesten wij het eigenlijk oorlieën mee doen. We als eerste stilzet, we als laatste weer opstaat in de evenementenwereld. Ja, en dat had echt wel even impact hoor. En dat had zijn impact uiteindelijk ik nog wel op mijn persoon zelf. Want dat is machteloos en daar had hij geen invloed op. Ja, we zijn zo blij dat we langzamerhand er zou uitkomen. En dat we langzamerhand weer normaal kunnen ondernemen. En dat we de kans krijgen dat we nog kunnen ondernemen. Maar dat had je om jezelf te danken. Ja. En terugzetten en terugwerken en terugbikkelje. En En weer een beetje geniertje van het leven. ja, wel uitje. Dat is het allerbelangrijkste.